Nederland is bij de vreemdeling in het bijzonder bekend om zijn bonte klederdrachten, klompen en gekweekte bloemen. Vooral tulpen. Een stukje vaderland, in het uiterste zuiden aan twee kanten ingesloten door België en aan één zijde door Duitsland, is heel anders gevormd dan het vlakke Noord-Nederland. De bodem is van een geheel andere samenstelling. Het is heuvelachtig, zoals in geen andere streek. De bodem bestaat voornamelijk uit las en kalk, die beide samen, of elk apart, de plantengroei een heel ander karakter geven dan elders. Zuid-Limburg. Daar woont een oud cultuurvolk, afstammelingen van de Eburonen, die zich vermengd hebben met de Romeinen en anderen, uit wie de tegenwoordige inheemse bevolking is gegroeid. Al heel vroeg bekeerde men zich hier tot het christendom. En in vele cultuurmonumenten, godsdienstige gebruiken en folklore vindt men een karakteristieke schoonheid die men elders in het land niet aantreft. Men zou dit stukje Limburg de bloem van Nederland kunnen noemen op het gebied van landschapsschoon, folklore en kleurenpracht.
Tussen de bloesemende boomgaarden ligt het kerkhof van Margraten, waar een deel begraven ligt van de bloei van het Amerikaanse volk. In elke bloeimaand worden deze doden herdacht. Alle beijveren zich dan om hen de eer te geven die hun toekomt. De eer aan hen die streden voor de vrijheid. Wanneer de zomer in aantocht is, trekken de Limburgers naar oud gebruik ingetogen en eerbiedig achter het heilig sacrament en vragen in uiterste ootmoed dat hun schepper zijn zegen aan hun arbeid en aan hun land zal willen schenken. Langs de dorpswegen, in de weilanden en de velden vindt men dan hun woningen liggen als stijlvolle bouwwerkjes, dikwijls van zeer eenvoudige structuur. En de bewoners doen door hun fleurigheid denken aan bloemen die de woningen stofferen. Dit Limburgse meisje brengt de koeien uit de stal naar de weide.
Oude cultuurmonumenten zijn de kastelen, waarvan er een groot aantal te vinden is in Limburg. Onvergetelijk voor ons blijft het bezoek van onze hoogvereerde koningin aan het mijncentrum Heerlen. De bloem van Limburg is de Sterre der Zee, een genadebeeld van de moedermaagd dat al eeuwenlang vereerd wordt in het Limburgse land. Wanneer het niet in triomf wordt rondgedragen, ziet men het uitgesteld in de Lieve Vrouwenkerk te Maastricht, de stad van Sint-Servaas. De Mariaoptocht is elke keer weer een groot Limburgs gebeuren, waarbij de hele stad stijlvol en feestelijk is uitgedost. Wees vergroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. De bontgeklede, levendige groep, die zo uitstekend dramatiseert in bewegingen en gebaren, zijn de passiespelers van Tegelen, die een gedeelte van het lijdensverhaal uitbeelden.
Maastricht, stad van schoonheid. Ze bezit een rijkdom aan oude cultuur en vrome godsdienstzin. Wat er in de schatkamer van Sint-Servaas is opgeborgen aan relieken, blijkt wel uit het gedeelte dat hier wordt rondgedragen in een processie die om de 7 jaar door de straten trekt. De heiligdomsvaart. Hier zien we de borstbeelden van Limburgse bisschoppen uit oude tijden. In rampspoed en verdrukking droeg de gelovige bevolking de noodkist door de stad. In een dal schoon en de licht, zo zong Veldeke 700 jaar geleden. Maar hij zag toen nog niet die schoorstenen van de moderne industrie, die duizenden arbeiders werk en een bestaan verschaft. Het is nu tijd voor het oogsten. Het landschap krijgt een nieuw uiterlijk. Het groen is overgegaan in een warm maïsbruin. De oogstmachines en de fleurig geklede mensen bevolken de akkers. En dan heerst hier enkele weken beweging, kleur en schoonheid. Nu komt het symbool van dank, het oogstfeest. De allegorische voorstellingen op de wagens laten zien over welke oorspronkelijke ideeën deze eenvoudige dorpsmensen beschikken. En mocht voor uw smaak die plak ham te dik zijn, voor deze Limburger beslist niet. Hij houdt van een beetje overdaad, altijd maar lekker is.
En overal wilde bloemen, in velden en bossen, langs de hellingen van de wegen die naar de dorpen voeren. Klaprozen, korenbloemen en margrieten. Onder hazelaarstruiken de zeldzame orchideeën. Oh ja, laten we vooral de schuttersfeesten niet vergeten, die in bijna elk dorp van dit aan folklore zo rijke Limburg worden gehouden. Zelfs de dames doen mee aan het prijsschieten. En deze schutterskoningin heeft haar vrouwtje gestaan. En verder wordt er veel gemarcheerd, een potje bier gedronken, de koningen en keizers worden gekeurd, er wordt een dansje gemaakt in de feesttent en ook het befaamde vendelzwaaien wordt niet vergeten. Het dorsen, dat in het algemeen met moderne hulpmiddelen wordt gedaan, wordt hier en daar door eenvoudige boeren nog wel eens een beetje primitief verricht in gemeenschappelijke hulp met enkele buurtgenoten. Maar zeker ontbreekt het ook bij deze manier van werken niet aan gezelligheid en schoonheid. Als de zomer op het eind loopt, komt de najaarskermis, die het volk een extra gelegenheid geeft tot feesten en vooral misschien tot een lekker eten en smullen. Nadat de woningen een extra beurt hebben gehad, komt het bakken van de vla, dat typisch Limburgse gebak. Hier en daar wordt op het land nog in de ouderwetse oven in de weide gebakken.
Er zijn allerhande soorten, dus keus genoeg. En de koffietafel in de open lucht, dat is een waar feest voor jong en oud. Tegelijk met de herfst komt er een nieuwe schoonheid over het land. De bloemen van de zomer zijn verdwenen of tot vruchten gerijpt. Maar de bladeren beginnen te verkleuren en worden als het ware nieuwe bloemen, die in hun bonte verscheidenheid niet behoeven onder te doen voor de ware bloemen van voorjaar en zomer. Jij bent te laat, sierlijk beestje. En hoe vindt u onze Limburgse kindertjes, die hier dwalen door de bossen? En dit jeugdige jagertje, bij afwezigheid van de romantische Hubertusjacht? Ook de Limburgse winter is niet zonder charme, wanneer de ijzige koude en sneeuw over het heuvelland is neergedaald in vlokken, als bloesemblaadjes van appelbomen.
Het gezicht van de moeder is een afspiegeling van de christelijke tevredenheid der bewoners van deze streek. En daar hebt u weer enkele van die winterbloempjes. Door een met zon overgoten landschap galoppeert vader door de sneeuw en maakt zijn ronde om de hoeve met een rijvaardigheid die een kozak zou doen watertanden. De holle wegen zijn nu dichtgesneeuwd en deze eenzame hoeve, die van het dorp is afgesloten, moet weer een verbinding krijgen. Daartoe wordt de sneeuwruimer voor de dag gehaald die de weg weer spoedig openmaakt. En als onder invloed van de warme voorjaarszon en de zoele lentewind de knoppen ontspruiten en de bloemen ontluiken, zingt de nachtegaal bijna onzichtbaar verborgen tussen de bladeren van de esdoorn, bij de wentelende raderen van de oude molen zijn lied. En vertolkt in zijn ontroerend gezang, beter dan wij beseffen, de romantiek en de poëzie van dit goede, mooie land van Limburg.